De bagger lijkt nu in een depot op een stuk boerenloon bij Meila-Huzum, krek boeten Itens. Die bagger is licht versmargen en daarom helpt de provincie het er nou waai. Het zal naar alle gedachten broekt worden voor een loertswal, zat er geen kweek in. Maar de dorpsbewoners maakt haar zwagen hoe de huizen onder de Herendiek. Het trillen denk ik, heel erg. En dan zullen ze wel wat verzakje kennen. Dus dat ze de squadden in de morgen komen kennen. Dat soort dingen. De provincie kan hem intinken dat ze er in Itens net bliert maar binnen. Maar de bagger mat waai en kan net oor het wetter of via een orenroute vervierd worden. We hebben dus daar van het begin gewoon toch wat schruten en jongen. Het moet gebeuren, de groen moet wij. De provincie doet daar een aanvraag voor en jouwt haar zelf een vergunning om dat aan te vieren. Dat is echt wel weer komisch. We zijn er net op tjen dat het maar goed regelen wordt. De provincie zei dat ze streng tafelsjog houden zullen. Ja, wij tasten op de werken. Dus wij zullen zeker zien op de snelheid die er aangehouden wordt. De chauffeurs die staan met elkaar in contact. Dus mocht er wat wezen, dan kun je contact met elkaar, dan kun je elkaar waarschuwen. Op tijden dat de squal nu toen ingaan, ze weg extra zorg ervoor haar. Er mag gewoon niks gebeuren. De inwoners van Itens die door de Herendiek wenjen zetten nou haar hoes op een foto. Zo kunnen ze als er skeer ontstiet beziekje de skeer te verheljen. Want als er zwier verkeer del komt, vernemen ze het nou ook al. Vooral als er lege vrachtwagen rijden, dan wil je wel lekker denderen. Dan rinkelen je de glasjes in de kast. Dus dat kun je wel vernemen. Dan als je bij het leest, dan krijg je gewoon wat trillie. Maar dan reizen ze te hut. Of ze echt verhaal heljen kunnen is onwis. Ja, dan zal er uitzocht worden wat van wat de oorzaak is. De oorzaak werkelijk gelegen in dit transport? Want er komen dagelijks zwier transport langs. Dus dan zal dat uitzocht worden en dan zien we wat eruit komt. Het vervier van de bagger zet door oorlwieken uiteen en het wordt 6 weken.